We hebben nog een kilometer te gaan. Felicio de Geomax, de tweede favoriet, die leidt. Felicio de Geomax, Born to Run, buitenkant Electra Blue. Daarachter Bogdan met aan de reling zijde Dillinger Chantiel. En daarachter Apache Jerloka, die nu naar het tweede spoor gaat met Jos Verbeek. En die wordt daar gevolgd door Rick Wester met Drogedo. Die hadden we vandaag helemaal nog niet genoemd, maar dat mag wel een keer. En op de meerijdende auto zien we dat de 6 is uitgeschakeld. Paarden gaan op weg naar de laatste bocht. En daar komt aan de buitenzijde de aanval van onder andere Garuda Flingy. Ziet er ouderwets uit, die rechte lijn aan de overzijde. In 3 sporen gaat het op weg naar de laatste bocht en nu in 2. Maar de koploper die gaat er vandoor. Het is Felicio de Geomax, die pakt 2-3 lengte voorsprong. De Bogdan aan de buitenkant gaat naar de tweede plek. En daarachteraan gaat ook mee naar voren Apache Jerloka. En zo gaan ze de laatste bocht nu door. Groeiende voorsprong voor Felicio de Geomax. Kooijman laat zich niet verrassen. Trekt nu nog een keer de proppen. En dan zal het nu echt ter zake gaan. Het is 7-8 lengte voorsprong voor Felicio de Geomax. Daarachter de sprint om de plaatsen. Daar komt Garuda Flingy aan. Daar komt ook Drogedo aan. En de koploper staat ineens niet helemaal stil. Maar hij verliest een hoog groot deel van zijn voorsprong. Maar het is wel Felicio de Geomax die gaat winnen. Felicio de Geomax, Apache Jerloka wordt tweede. En de derde plek leek mij voor Garuda Flingy. Maar dan wachten we nog even op de herhaling. Dat Felicia Geomax dooruit voor de leiding, dat weet denk ik iedereen die van start gaat in deze koers. Hè? Ja, nou goed, dat paard won de 4,5 kilometer. Ja. Die loopt zijn eigen tempo door. En Tommy maakte hem een beetje snel de laatste bocht. Maar ja, de rechtlijn en dan stopte hij weer wat bij. Maar dat komt ook omdat hij er zo ver voor lag. Hè. Dus dan raken ze een beetje ongemotiveerd. Ja. Maar paard liep goed. Versneld en de start is gevallen. Aan de binnenzijde doet Dillinger Gentil ouderwets mee voor de leiding. Maar aan de buitenzijde zijn een paar paarden sneller. En één daarvan lijkt Felicio de Geomax galoppade daar voor de geel-zwarte kleuren. Dat is de 6 Elio Manetto. De 6 springt van start af. En zo gaan de paarden de eerste bocht in. En daar wordt de leiding genomen door Born to Run. Born to Run. Aan de buitenzijde staat hij onder druk van Felicio de Geomax. En derde daarachter aan de relingzijde sterk aan het bit is Dillinger Gentil. Zo komen de paarden in de rechte lijn voor de tribune. En Felicio de Geomax is onderweg naar voren en gaat de koppositie overnemen. Felicio de Geomax leidt nu met nog 2 ronden te gaan. Deelnemer die aan zijn buitenzijde dichterbij komt. Even kijken. Ik denk de 4. Ja, de 4. Electra Blue. Electra Blue op plaats 2. En daarachter aan de relingzijde dan de deelnemer die de leiding zojuist nog had, maar nu niet meer. Die aan de relingzijde is terechtgekomen en dat is nummer 5 van Born to Run. Daarachter volgt aan de relingzijde dan Dillinger Gentil. Tweede spoor Bogdan, die er nu wel mooi in ligt. En Bogdan wordt gevolgd door Apache Jerloka. Paarden gaan de rechte lijn overzijde in. Tempo wordt gemaakt door een deelnemer die dat heel graag doet. Felicio de Geomax. Felicio de Geomax, Born to Run. Buitenzijde Electra Blue. En daarachter volgt dan de rest van het peloton. Bogdan in mooie positie aan de buitenkant. En ook de andere kantspaarden, Garuda Flingy onder andere, ligt er nog steeds mooi bij. En zo gaan de deelnemers de volgende bocht weer in. Met nog altijd die lengtevoorsprong voor Felicio de Geomax. Felicio de Geomax, daar zien we Garuda Flingy trouwens liggen. Voorlaatste van het peloton. En laatste van het peloton is Wouter de Reus met Dakin Turgo. En daarachter volgt dan als laatste los van het veld Elio Manetto de 6. Die is nu nog niet in beeld en daar komt hij wel in beeld. Zo gaan de deelnemers de rechte lijn voor de tribune weer in. We hebben nog 1 ronde te gaan. Felicio de Geomax leidt, Born to Run ligt tweede. Helemaal geen beweging in het veld. Electra Blue derde aan de buitenkant. Dan volgt Bogdan. En daarachter volgt dan aan de relingzijde Dillinger Gentil. Tesla kan geen kant op.
Zo gaan de deelnemers de slotronde ook in. Caruda Flingy ook nog altijd op een 8e, 9e plek in het tweede spoor. We hebben nog een kilometer te gaan. Felicio de Jomax, de tweede favoriet, die leidt. Felicio de Jomax, Born to Run, buitenkant Electra Blue. Daarachter Bogden met aan de relingzijde Dillinger Chantiel. En daarachter Apache Jerloka, die nu naar het tweede spoor gaat met Jos Verbeek. En die wordt daar gevolgd door Rick Wester met Drogedo. Die hadden we vandaag helemaal nog niet genoemd, maar dat mag wel een keer. En op de meerijdende auto zien we dat de 6 is uitgeschakeld. Paarden gaan op weg naar de laatste bocht. En daar komt aan de buitenzijde de aanval van onder andere Garuda Flingy. Ziet er ouderwets uit, die rechte lijn aan de overzijde. In 3 sporen gaat het op weg naar de laatste bocht en nu in 2. Maar de koploper die gaat er vandoor. Het is Felicio de Jomax, die pakt 2-3 lengte voorsprong. De Bokte aan de buitenkant gaat naar de tweede plek. En daarachteraan gaat ook mee naar voren Apache Jerloka. En zo gaan ze de laatste bocht nu door. Groeiende voorsprong voor Felicio de Jomax. Kooijman laat zich niet verrassen. Trekt nu nog een keer de proppen en dan zal het nu echt ter zake gaan. Het is 7-8 lengte voorsprong voor Felicio de Jomax. Daarachter de sprint om de plaatsen. Daar komt Caruda Flingy aan. Daar komt ook Drogedo aan. En de koploper staat ineens nou niet helemaal stil. Maar hij verliest een hoog groot deel van zijn voorsprong. Maar het is wel Felicio de Jomax die gaat winnen. Felicio de Jomax, Apache Jerloka wordt tweede. En de derde plek leek mij voor Caruda Flingy. Maar daar wachten we nog even op de herhaling.